Nou, we zijn hier in Allen en nou ja, hier door die gasbaan. Want dat is die grote passie. Dat is zeker mijn grote passie, ja, dat weet ik mij opgegroeid en al. Dus ja, dat is het zeker. Dit is dan mijn motor, mijn 2 takt en hier riekt mij. Ja, nou zo doen we dat een beetje. Dus mooi tentje erbij, camper erbij, we hebben s'nachts in over kunnen nachten. Oké. Dus ja. En wie wint het al? Ja, die mensen? Dat, Is dat de fans? dit is mijn H&M. Dit is Dirk, dat is een sponsor van mij, die riet zelf weg. Oké. Dat is mijn huis. Dat is Doet, de vriendin van Dirk. Dat is Jona, een oud klasgenootje van mij. Dat is Nikke, mijn vriendin. En dit is mijn mem. En mijn zusje, waar die is, ik weet het niet. Die is pas. Dus ja. Ja, zo. En dit is Simon Teur. Ja. Jo, ben ik dan helemaal gek van gasbaan? Ja, nee? Hartstikke gek, hartstikke gek. Ja, machtig mooi. Ben je allemaal op een motor zetten van ons in Sexde. Zo. En ja, het ligt knap en het gaat mooi. Ik heb in je versauis, maar die zet ik net op een motor. Nou ja, ik zou zeggen, neem een keer mee, dan beziek je het eens een keer. En dan wist nooit wat er leidt. Ik raad maar een keer wat jeugdbroeken, dus ja. Oh ja. Wat maakt het gasbaanrace zo mooi? Ja, ik denk dat een stukje spanning, de snelheid. Ja, dus alles met alles. En, je hebt een mooi weekend voort, het is gewoon gezellig. En, ja, we weten dat het een risicosport is, maar dat hij maar wordt met wielrennen. Ja. En heb je dan nog speciale ritueel voor de race? Of, Goed eten en drinken. Onze verste ding zo wat. Hè? Ja. Ik ben degene van de brillen poetsen en dat soort taken. Maar thuis dan de motor. Ja. Ik riet. Op mijn woord. Ja. Nou ja, goed eten en drinken. Heel dik een heel soort. Jongens, daarvoor net een volle bier. Precies. Ja, Precies. Nee. Heb je hem dan naar bed schoppen of giet hij zelf? Hoe is het bij hem? Nee, nou, je wordt wat ouder, hè. Dus, ja, een beetje lentekriebels en dan joggt het al even wat, hè. Vrede nacht, weer de mooiste nacht, hè? Ja, Fred. Ja. Nou, het lijkt in de tent tussen 12 vrouwen in. Dus ja. En dat is 16 jaar jongen. Ja, dan ben je net klaar, hè. Nee. Dat is zeker de charme van de gasbaan. Ja, dat zeker weer. Dat jij er al niet bij, hè? Ja. Niet van hij de mel. Nee. Hoe 10 minuten geen last volgens mij? Hoe is maar de zenuwen? Ja, zenuwachtig, een beetje. Maar ik weet dat het goed komt. Dus ja, doe mijn best.